als buitenlander in Nederland. Ik heet Fatima en kom uit Aleppo in Syrië. 2 jaar geleden kwam ik in Nederland aan, zonder taal, zonder plan. Dit is mijn reis van Syrië naar mijn nieuwe leven in Nederland. Toen was mijn dagelijks leven luid, warm en heel vertrouwd. Maar de oorlog maakte het gevaarlijk en onvoorspelbaar. Mijn familie was bang, vooral om mijn kleine zusje. We bespraken lang wat veilig en haalbaar was. Uiteindelijk besloot ik alleen naar Europa te vertrekken. Die gedachte maakte me trots en toch diep verdrietig. Ik moest vrienden, buren en mijn universiteit achterlaten. In mijn rugzak zaten alleen kleren, foto's en hoop. Mijn vader gaf mij een kleine blauwe balpen. Hij zei: schrijf elke nieuwe ervaring op, zodat je leert. Dus begon ik een dagboek tijdens de lange reis. Eerst reed ik met de bus naar Turkije. De grens stond vol mensen, bagage en militairen. Ik voelde mij als een blad in de wind. Urenlang wachtte ik op een stempel in mijn paspoort. Later sliep ik in Istanbul bij vrienden van mijn tante. De stad was kleurrijk en lawaaiig als een markt. Maar mijn doel lag verder westelijk, voorbij zeeën en grenzen. Ik spaarde geld voor een vliegticket naar Amsterdam. Elke dag in Istanbul bracht nieuwe verhalen van reizigers. Sommigen kwamen uit Afghanistan, anderen uit Eritrea of Iran. Hun dromen klonken verschillend, maar iedereen zocht vrede. Het gevoel van gemeenschap gaf mij moed en energie. Na 3 maanden hield ik eindelijk mijn ticket vast. Op de vertrekdag klopte mijn hart snel als een trommel. Ik klemde de rugzak vast en nam zacht afscheid. De vlucht duurde 4 uur en was rustig. Wolken zagen eruit als bergen van suiker. Naast mij zat een man uit Jordanië. Hij sprak Arabisch en een beetje Nederlands. Hij zei dat Nederlands helder klinkt als glas. Ik lachte en nam me voor te oefenen. Toen we landden, rook ik koude lucht en koffie. Alles leek geordend, schoon en stil. Een bord zei: welkom in Nederland, in vele talen. Ik voelde een mengsel van vreugde en respect. Bij de bagageband wachtte ik lang, maar niemand duwde. Dat verraste me meteen. Een Nederlandse helper wees mij de weg naar de trein. Hij sprak langzaam en glimlachte vriendelijk. Ik antwoordde met mijn kleine voorraad Nederlandse woorden. We lachten samen om mijn uitspraak. Op dat moment wist ik dat geduld belangrijk is. De eerste nacht sliep ik in een opvangcentrum. Veel nationaliteiten deelden 1 grote kamer. Ik hoorde Turks, Farsi, Spaans en Portugees. Vreemde talen klonken als muziek in het donker. Ik schreef in het dagboek: hier begint hoofdstuk 0 van mijn nieuwe leven. Ik zwoer open en nieuwsgierig te blijven. De weg zou zwaar worden, maar ik geef niet op. In de ochtend wekte het geluid van kerkklokken mij. In Syrië hoorde ik vaak de oproep tot gebed. 2 klanken, 2 werelden, toch gaven beide mij rust. Ik ademde diep in en voelde nieuwe moed. Zo begon mijn eerste Nederlandse hoofdstuk. Tijdens het ontbijt leerde ik Samir uit Afghanistan kennen. Hij bood mij zoete zwarte thee aan. We vergeleken Arabische en Perzische woorden en lachten vaak. Daarna ontmoette ik Maria uit Spanje, die gitaar speelde. Haar lied ging over zon en vrijheid. De muziek deed mij denken aan zomeravonden aan de Middellandse Zee. Ik voelde tegelijk heimwee en vreugde. Later kwam een maatschappelijk werker en legde belangrijke regels uit. Hij benadrukte punctualiteit, orde en respect. Ik knikte en maakte aantekeningen in het dagboek. 'S Middags kreeg ik een stadskaart en een maandkaart. Ik verbaasde me over het dichte netwerk van buslijnen. In Aleppo reden weinig bussen, vaak zonder vaste planning. Hier leek elke minuut beschreven en voorspelbaar. Hoofdstuk 2. Eerste stappen in de nieuwe stad. Na een week verhuisde ik naar een kleine opvang aan de rand van de stad.
Het huis was schoon, licht en lag naast een stil park. Ik deelde een kamer met Maria en een vrouw uit Brazilië. Ze heette Ana en lachte bijna altijd. Haar vrolijke toon hielp tegen stille heimwee. Al op de eerste ochtend moesten we belangrijke instanties bezoeken. Een vrijwillige begeleider, meneer De Vries, haalde ons precies om 8 uur op. Zijn grijze auto stond al klaar, motor aan, maar niemand drong. Hij legde de Nederlandse liefde voor stiptheid uit. Ik knikte en dacht aan chaotische bustijden in Aleppo. Onze eerste stop was het gemeentehuis. Daar kreeg ik een inschrijvingsbewijs. De rij was lang, maar iedereen wachtte stil. Een bord vroeg ons nummers te trekken en formulieren klaar te maken. Ik voelde me in een andere wereld van orde. Daarna reden we naar de zorgverzekering. Meneer De Vries had kopieën, foto's en zelfs pennen mee. Zijn voorbereiding maakte veel indruk op mij. In Syrië had ik vaak uren op ambtenaren gewacht. Hier duurde de handeling maar 20 minuten. Na elk loket bedankte meneer De Vries vriendelijk. Dit kleine ritueel voelde respectvol. Rond de middag gingen we samen naar een bakkerij. De geur van brood deed mij denken aan thuis. Ik proefde een broodje met kaas en komkommer. Het smaakte mild maar prettig. Ana koos zoete cake en danste bijna van vreugde. Maria bestelde sterke koffie zoals in Spanje. We lachten om onze verschillende ontbijtgewoonten. In de middag bezochten we de taalschool voor een inschrijving. Het gebouw was modern en kleurrijk beschilderd. Een groot affiche liet hallo in veel talen zien. Ik voelde meteen nieuwsgierigheid en een beetje angst. De secretaresse sprak langzaam, gaf formulieren en glimlachte vaak. Ze zei dat de cursus volgende week om 9 uur begint. Stiptheid is belangrijk, anders moet je wachten. Ik beloofde van binnen nooit te laten komen. Voor de school ontmoette ik Samir weer. Hij zwaaide blij en liet zijn nieuwe woordenboeken zien. We besloten samen te leren. 'S Avonds zaten we in de gemeenschappelijke ruimte. Ana vertelde over samba-feesten in Rio. Maria sprak over Spaanse tapas en late dieners. Samir vertelde over sneeuw op de bergen van Bamiyan. Ik luisterde en voelde me minder alleen. We vergeleken woorden voor liefde in onze talen. Arabisch zegt habibi. Spaans zegt cariño. Portugees zegt amor. We lachten om de melodische verschillen. Later liet meneer De Vries ons de afvalruimte zien. Er stonden groene, blauwe, gele en grijze containers. Hij legde het Nederlandse systeem van afvalscheiding uit. Papier, plastic, glas en restafval moeten apart. Ik verbaasde me over de nauwkeurigheid. Samir maakte een grap over 15 soorten afval. Iedereen lachte, maar we beloofden de regels te volgen. Voor het slapen schreef ik in mijn dagboek. Vandaag leerde ik 3 sleutelwoorden: stiptheid, orde en respect. Ze klinken streng, maar geven veiligheid. Ik voelde eerste trots, omdat ik alles had gered. Morgen begint een nieuw hoofdstuk van mijn reis. Ik zette mijn wekker op 6:30 om rustig op te staan. Vroeg opstaan voelt in de winter moeilijk. Maar de gedachte aan vooruitgang duwt mij verder. Voor het slapen leerde ik Nederlandse cijfers tot 100. Samir legde de regel voor het getal 30 heel geduldig uit. Ana herhaalde elke zin luid zodat ik hem onthield. Maria schreef nieuwe woorden kleurrijk op kleine kaartjes. Deze variatie aan methode motiveert me enorm. Plots herinner ik me de blauwe pen van mijn vader. Ik gebruik hem om belangrijke zinnen in mijn schrift te schrijven. Zo blijft zijn stem dichtbij, hoewel we 1000 kilometer gescheiden zijn. Bij het inslapen fluister ik: morgen wordt goed, inshallah, en in het Nederlands alsjeblieft. Ik slaap rustig. Hoofdstuk 3. Eerste schooldag, nieuwe familie. Een week later begon mijn eerste dag op de taalschool.
De winterlucht was koud, maar mijn handen trilden van spanning. Ik droeg een dikke sjaal en mijn blauwe geluksstift. Voor het gebouw wachten al veel mensen uit de hele wereld. We glimlachten naar elkaar, zelfs zonder dezelfde taal. Precies om 9 uur opende een docente de deur. Ze heette mevrouw Klein en had rode, vriendelijke wangen. Haar rustige blik gaf mij meteen zekerheid. Binnen stonden tafels in een grote halve cirkel. Elke plek had een naamkaartje en nieuwe schriften. Ik ging naast Anna zitten. Ze rook naar kokos. Samir zat 2 stoelen verder en grijnsde breed. Mevrouw Klein begroette ons hartelijk en sprak heel langzaam. Ze zei dat we nu een leerfamilie zijn. Het woord familie raakte mijn hart direct. Daarna stelde iedereen zich om de beurt voor. Ik stond op en zei duidelijk: ik heet Fatima. Ik kom uit Syrië en houd van boeken en thee. Mijn zin was kort, maar de klas klapte. Anna vertelde over samba en kleurrijke feesten op het strand. Samir prees Afghaanse rijst met rozijnen en wortels. Een jonge man uit Turkije heette Ömer. Hij sprak al beter Nederlands en hielp bij woorden. Een vrouw uit Spanje heette Lucia en danste flamenco. Een stille man uit Polen heette Marek. Hij glimlachte verlegen, maar zijn blik was warm. Na de voorstellen schreef mevrouw Klein de doelen van de cursus. We wilden praten, schrijven, luisteren en Nederland begrijpen. Ze legde het Nederlandse alfabet en speciale klanken uit. We oefenden ui, o, ei in koor. Het klonk grappig. Lucia zei dat hij klinkt als een Spaanse ei. Anna blies enthousiast lucht door haar lippen. Aan het einde van de les speelden we een naamspel. Iedereen gooide een bal en noemde een wens. Ik wenste vrede en lekker brood voor iedereen. De klas lachte en klapte opnieuw. In de pauze liet Ömer zijn woordenboek-app zien. Hij zocht het woord heimwee en las het hardop. Iedereen knikte, omdat iedereen dat gevoel kende. Toch voelden we ook hoop als warm licht. Na de les zaten we in de kantine. Er was aardappelsoep en een bord salade. De soep smaakte zacht, maar aangenaam. Samir strooide chilivlokken erop en hoestte meteen. We lachten luid, mevrouw Klein grijnsde ook. Tijdens het eten deelden we leertips. Lucia luisterde naar Nederlandse podcasts tijdens wandelen. Anna schreef nieuwe woorden op gekleurde briefjes aan de muur. Marek keek elke avond nieuws met ondertitels. Ömer keek Nederlandse series en stopte elke scène. Samir leerde met kinderboeken vol tekeningen. Ik noteerde alles zorgvuldig in mijn kleine schrift. In de middag moesten we huiswerk maken. We moesten een kort zelfportret schrijven. Ik schreef: ik ben nieuwsgierig, sterk en een beetje bang. Daarna beschreef ik mijn droom van vrede en studie. Schrijven voelde als meditatie. 's Avonds kwamen we weer samen in de gemeenschappelijke ruimte. We lazen onze teksten hardop. Iedereen luisterde aandachtig en klapte daarna. Dit respect raakte mij diep. Voor het slapen deden we een kleine woordenschatronde. Ömer vroeg: wat betekent gezellig? Anna legde uit met handen, bank en deken. We begrepen het en herhaalden het woord vaak. Tot slot schreef ik in het dagboek: ik voel verbondenheid. De taalschool is vandaag mijn veilige haven geworden. Ik dank mevrouw Klein, mijn vrienden en mezelf. Morgen wacht nieuwe grammatica, maar ik heb moed. Ik sluit mijn ogen en hoor zachte sneeuwvlokken buiten. De winter hier voelt stil, maar vriendelijk. Zo eindigt mijn eerste schooldag in Nederland. Ik denk aan mijn familie en stuur stille groeten. Mogen onze weg licht zijn, stap voor stap altijd. Hoofdstuk 4. Cultuur, sneeuw en zuurkool. Februari bracht een frisse routine in mijn Nederlandse dagelijks leven. Elke ochtend ging de wekker om 6 uur. Ik stond op, maakte thee en herhaalde nieuwe woorden.
Daarna liep ik naar de bus, vaak door koude mist. De stiptheid van de lijnen bleef mij enorm verbazen. In Syrië kwam een bus wanneer hij wilde. Hier tonen schermen de exacte minuut. Ik voelde mij veiliger, omdat plannen rust geeft. Op een dag vroeg mevrouw Klein om een korte presentatie over cultuur. Mijn hart bonsde, maar ik wilde dapper zijn. Ik koos het thema gastvrijheid in Syrië. Thuis ontvangen wij gasten met sterke koffie en zoete dadels. Ik nam echte dadels mee voor de klas. Bij het proeven glinsterden veel ogen nieuwsgierig. Samir vertelde daarna over de Afghaanse theeceremonie. Lucia vergeleek onze rituelen met Spaanse siesta en tapas. Zo leerden wij cultuur met alle zintuigen. Mevrouw Klein prees onze openheid en noemde diversiteit een kracht. Na de les bezocht ik een buurtfeest in het cultureel centrum. Een buurvrouw genaamd mevrouw Jansen had mij uitgenodigd. Zij zei dat integratie buiten de klas begint. De zaal was versierd met kleurrijke vlaggetjes en foto's. Een klein koor zong volksliedjes over rivieren en bossen. Ik verstond maar weinig woorden, toch voelde ik warmte. Mevrouw Jansen stelde mij aan veel bezoekers voor. Zij noemde mij onze nieuwe buur uit Syrië. De mensen reageerden vriendelijk, gaven handen of een knikje. Een oudere heer vertelde in langzaam Nederlands over zijn jeugd na de oorlog. Hij zei dat verlies en nieuw begin overal gelijk zijn. Zijn woorden boden troost als een deken. Later proefde ik zuurkool met rookworst. De smaak was zuur, maar niet onaangenaam. Ik leerde dat men in Nederlands avonds vaak hartig eet. Dat verbaasde mij, want wij eten 's avonds lichter. Op weg naar huis sneeuwde het zacht. Sneeuw blijft voor mij een wonder. Elke vlok deed denken aan suiker over baklava. Ik stak mijn hand uit en lachte hard. Thuis wachten Anna en Maria met warme chocolademelk. We gingen op de grond zitten, vertelden belevenissen en vergeleken vooroordelen. Anna dacht dat Nederlanders altijd serieus zijn. Nu weet zij dat humor bestaat. Maria verbaasde zich hoe vroeg mensen avondeten. Ik vertelde over mijn eerste cultuurshock in de supermarkt. Daar pakken klanten hun boodschappen zelf in, heel snel. In Aleppo doet vaak de verkoper dat. Ik voelde stress omdat de rij moest wachten. Nu oefen ik om tasjes klaar te houden. We lachten om zulke kleine drama's. Humor helpt ons om fouten als stappen te zien. Later maakte Samir een grammatica-quiz op zijn telefoon. Hij vroeg naar Do of het bij sommige woorden. We discussieerden en leerden speels verder. Voor het slapen schreef ik weer in mijn dagboek. Mijn notitie luidde: vandaag voel ik langzame wortels in nieuwe grond. Kou, taal, mensen en regels vormen een tweede thuis. Ik eindigde de bladzijde met dank en stille hoop. Het volgende weekend organiseerde de school een uitstapje naar het museum. Het thema was Nederlandse uitvindingen. Ik staarde naar een oude drukpers van Koster. Eumer legde uit waarom deze techniek kennis verspreidde. Ik voelde trots op de mensheid, niet alleen op landen. Samir fotografeerde elk bord voor zijn notitieboek. Anna zocht naar instrumenten en vond een oude piano. Ze speelde voorzichtig 3 akkoorden. Het klonk warm. Een museumgids vroeg haar om door te spelen. Alle bezoekers luisterden stil, alsof magie begon. Deze momenten tonen hoe kunst bruggen bouwt. Na het uitstapje dronken we hete soep in het stadscafé. We herhaalden nieuwe woorden. Tentoonstelling, entree, rondleiding, geschiedenis. Lucia stelde voor elke zondag een Nederlands lied te leren. Iedereen stemde toe en koos het lied Het kleine café aan de haven. Goed idee. Hoofdstuk 5. Vriendschap en vooruitgang. Maart bracht licht en langere dagen in mijn Nederlandse leven. Ik merkte hoe mijn stemming met de zon groeide.
Ook mijn Nederlands werd beter, zin voor zin, fout voor fout. Mevrouw Klein prees mijn uitspraak bij de klanken ui, en ei. Dat compliment gaf mij nieuwe energie. Ik besloot meer buiten de les te oefenen. De school bood een tandemprogramma met Nederlandse vrijwilligers aan. Ik schreef me meteen in. 2 dagen later ontmoette ik Lea, mijn tandempartner. Zij studeert sociaal werk en houdt van planten. We spraken af in de botanische tuin, omdat daar alles groen was. Lea nam een thermoskan met kruidenthee mee. Ik vertelde haar over de bazaars van Aleppo en de geur van kruiden. Ze luisterde aandachtig en stelde simpele vragen. Zo kon ik lang spreken zonder angst voor fouten. Lea corrigeerde enkel vriendelijk, wanneer ik dat vroeg. Na een uur voelde ik mij licht als een vogel. We planden om elke week af te spreken. Naast het praten hielp Lea mij met officiële taal. Zij legde formulieren, verzekeringen en huurcontracten uit. Ik leerde woorden als bewijs, termijn en handtekening. Deze begrippen klinken droog, maar ze geven zekerheid. In het weekend nodigde ik mijn nieuwe vrienden thuis uit. We wilden samen koken en onze culturen mengen. Ik maakte mujadara, rijst met linzen en gebakken uien. Anna bracht feijoada, een stevig bonengerecht. Lucia bracht tortilla, Samir bakte zoet brood met kardemom. Lea kwam ook en had Nederlandse aardappelsalade mee. De keuken rook al snel als een wereldmarkt. We lachten, sneden groenten en luisterden naar muziek uit vele landen. Ömer zette Turkse popmuziek op, die meteen iedereen liet dansen. Zelfs Marek wiegde stil met zijn schouders mee. Tijdens het eten vertelden we over typische gebaren uit onze landen. In Syrië betekent een hand op het hart diep respect. Lea verraste ons met het Nederlandse gebaar voor proost. Je moet oogcontact houden, anders krijg je zogenaamd pech. We oefenden lachend en tikten glazen sap tegen elkaar. Later speelden we een raadspel met alledaagse voorwerpen. Iedereen beschreef een object, de anderen moesten raden. Zo leerden we spontaan veel nieuwe woorden. De avond eindigde met stille verwondering en volle buik. Voor het slapen voelde ik dankbaarheid als warm licht. Ik schreef in mijn dagboek dat vriendschap de beste grammatica is. Zij legt betekenis, regels en uitzonderingen uit met 1 glimlach. De volgende dag toonde mevrouw Klein ons het toetsplan. Ik voelde nervositeit, maar ook ambitie. We zouden binnenkort niveau A2 officieel toetsen. Lea bood aan om oefentests met mij te maken. Haar steun kalmeerde mijn hart. 'S avonds herhaalde ik zinsbouw als een danspas. Onderwerp, werkwoord, voorwerp, tijd, plaats, zei ik ritmisch. Samir tikte het ritme op de tafel. Plots voelde Nederlands bijna als muziek. De angst voor fouten smolt als sneeuw in de zon. Ik begreep dat leren gemeenschap, geduld en lachen nodig heeft. Met dat gevoel sliep ik diep en droomde in het Nederlands. Een paar dagen later bezochten we samen de weekmarkt. Kleurrijke kramen boden kaas, bloemen, olijven en honing aan. Lea leerde mij woorden als kassa, toonbank en proefhapje. Ik oefende een korte dialoog met de verkoopster. Goedemorgen, ik wil graag een half kilo appels, zei ik. De vrouw begreep mij meteen en prees mijn beleefdheid. Ik kocht ook verse peterselie voor mujadara. De geur deed mij denken aan familiefeesten in Aleppo. Op de terugweg oefenden Lea en ik Nederlandse uitdrukkingen. Ik leerde dat in de soep lopen niet positief is. We zochten grappige voorbeelden en lachten tranen. 'S avonds herhaalde ik alles met Anna en Samir. Zij vertelden mij hun favoriete spreekwoorden in het Portugees en Dari. We plakten nieuwe briefjes met vertalingen. Hoofdstuk 6. Thuis in mijn eigen leven. April begon met vogelgezang en heldere ochtendzon. Onze A2-toets kwam dichterbij en iedereen was gespannen.
Mevrouw Klein deelde de laatste oefenbladen uit en moedigde ons steeds aan. Ik voelde nervositeit, maar ook vastberadenheid. Lea sprak dagelijks met mij na de les in het park. We lazen korte dialogen hardop en lachten om rare klemtoon. Samir herhaalde grammatica voor het avondeten. Anna zong Nederlandse kinderliedjes tijdens het koken. Deze gemeenschap gaf kracht als een onzichtbaar net. Op de dag van het examen regende het zacht, maar mijn hart gloeide warm. Ik stapte het lokaal binnen, ademde diep en glimlachte naar mezelf. De schriftelijke opdracht ging over vrije tijd en klimaat. Ik schreef rustig en controleerde daarna elk lidwoord. Toen kwam de mondelinge toets. Mijn thema was favoriete plek in de stad. Ik vertelde over de botanische tuin en de geur van kruiden. De examinatoren knikten vriendelijk en stelden 2 vragen. Ik antwoordde zonder lange pauze. Toen alles klaar was, voelde ik opluchting als zomerwind. 2 dagen later hingen de uitslagen op het bord. Mijn handen trilden terwijl ik zocht. Naast mijn naam stond geslaagd met 80 punten. Ik juichte luid, Samir sprong ook op. Anna zwaaide een kleine Braziliaanse vlag als geluksbrenger. We gaven high fives en riepen hoera in 5 talen. Mevrouw Klein kwam erbij en deelde chocoladehartjes uit. Ze zei, nu begint niveau B1 en we glimlachten eerbiedig. 'S Avonds belde ik mijn familie via video. De verbinding was helderder dan vroeger, misschien door nieuwe kabel of mijn kalme geest. Mijn moeder huilde van blijdschap, mijn vader stak zichtbaar zijn duim op. Ik liet hen mijn blauwe pen zien en zei, elke bladzijde is nu een stap vooruit. Daarna wandelde ik door de stad, dit keer zonder plattegrond. Ik kende routes, buslijnen en zelfs sluipweggetjes. Ik voelde mij niet meer bezoeker, maar deel van het geheel. De geur van vers brood waaide uit een bakkerij. Ik stapte binnen en bestelde zelfverzekerd een roggebroodje. De verkoopster vroeg of ik nieuw was. Ik glimlachte en zei, ik woon hier, leer nog, maar hou van de taal. Ze wenste me het beste en gaf een kleine glimlach. Op de terugweg zag ik een poster met het woord vrijwilliger. Dat deed mij denken aan meneer De Vries. Ik besloot snel zelf te helpen, misschien bij de huiswerkclub voor nieuwkomers. Ik wist nu, gedeelde ervaring maakt stappen lichter. Thuis wachten mijn vrienden met een verrassing. Lucia had een taart gebakken. Bovenop stond welkom thuis in suikerletters. Marek speelde zacht gitaar. Eumer bracht tulpen van de markt. We vormden een cirkel, deelden toekomstwensen en zongen het kleine café nog eens. Mijn stem trilde, maar niet van angst, van ontroering. Later schreef ik in het dagboek dat thuis meer is dan plaats. Thuis is taal, veiligheid, lachen en gedeeld brood. Ik voelde diep vertrouwen in de komende dagen. Voor ik het licht uitdeed, zei ik hardop in het Nederlands, dank je, leven, ik ben gearriveerd. Daarna fluisterde ik in het Arabisch een stille gebed voor vrede. Mijn ogen sloten, maar mijn hart bleef wakker en hoopvol. De reis gaat verder, maar nu loop ik rechtop, sterk en niet meer alleen. Nederland voelt groter dan kaarten, omdat vriendschap elke grens opent. Ik weet, morgen brengt nieuwe woorden, nieuwe wegen, maar ik vrees niets meer. Want ik heb geleerd vragen te stellen, hulp te aanvaarden en moed te delen. Met die gedachte val ik in slaap en de nieuwe dag wacht al geduldig bij het raam. Hij fluistert, welkom Fatima, je bent thuis. Wel te rusten.